Mathieu van der Poel, winnaar van de grote prijs van Brabant vandaag. Makkie? Goh, dat is nooit makkelijk om een wedstrijd te winnen natuurlijk. Het was wel heel veel van bocht naar bocht rijden. Dus het was moeilijk om echt alle kracht kwijt te kunnen hier op dit rondje. Maar ja, het is sowieso niet makkelijk om te winnen. En dat parcours was één stukje dat viel eigenlijk niet helemaal lekker op zijn plaats voor jou, om het zo maar te zeggen. Nee, dat kwam vooral doordat mijn schoenplaatje was losgekomen en dat maakte het heel lastig om uit te klikken. Maar voor de rest ging het wel goed. Vanavond, bij het avondeten, we hebben al een paar keer iets voorbij zien komen van jou, van een lekker hapje om het zo maar te zeggen. Wat staat er vanavond op het menu? Vanavond gaat het gezond zijn, want ik moet morgen weer aan de bak in Gavre natuurlijk. Ik denk een stukje biefstuk met wat pasta. Kan dat eigenlijk? Een pizza heb ik al voorbij zien komen, een keer een patatje. Kan dat eigenlijk voor een topsporter? Ja, voor mij wel. Op zondagavond is dat voor mij een manier om te ontspannen. En dan is het toch nog een week tot de volgende cross. En dan let ik wel gewoon heel goed op mijn eten. Dus je hebt ook een beetje vet nodig, zeg ik altijd in de winter.